In totaal doen 650 studenten mee. Zij willen de strijd omgaan waar het bijgelijks de beste koffie maakt. Of waar het beste betjen kan. Ja, eigenlijk in alle vakgebieden wat gaat over toerisme en de hotelschoolwereld. En alle vakgebieden wordt vandaag en morgen gestreden en overmorgen trouwens ook. In de 10 verschillende wedstrijden. En daar gaan Europese studenten met elkaar strijden om Europees goud, zilver en brons. Voor eigenlijk hotelmanagement of voor toerismewedstrijden. En koken, serveren, noem het maar op. Eigenlijk alles. Wat voor landen draai je mij? En echt een hele hoop. Ze komen echt overal bij. Ze komen van dichtbij uit België en Frankrijk. Maar ze komen ook uit Rusland en Macedonië. Nou ja, neem ze allemaal maar op. Dat is een hele hoop. Het is de 31e editie van de Europese hotelsquallenwedstrijden. Dus gaat het daarin net alleen nog om het pakken van de prijzen. Het succes is als er veel studenten elkaar hebben ontmoet en daar mooie netwerken gaan ontstaan internationaal. Dat we met en van elkaar leren en dat onze studenten hier in het Friesland College aan het eind kunnen zeggen van wat hebben we een fantastische week gehad en wat is er veel geleerd. De wedstrijden worden je om te mei tongersdje.